de campagnes opzet. In het begin zo, recreatietoerisme. Vooral zijn ze van Sjönoorsmeester. Dat maakt is Friesland van ons. We hebben al je werkje, we hebben al je wijn. Dat had toch zodanig volle kwaliteit. Daar moet er volle meer mensen van genieten. Wij willen dat net al je bij horen. Wij willen toch echt boeten de grenzen zien. En ik vooral dat mensen van boeten u zullen. En zeggen van, daar wil ik nog eens even heen. En nog eens een keer. En ik wil er ook nog eens een paar dagen blijven. Of in zo'n stad, of eens even bij de pleats op de site, of eens een meubelkeertje bij pilot en pilot. Nou, zo is de gedachte toch wat ontstaan dat we zeggen van die mensen mag je best wat meer heen en we mag je best wat grutsker wijzen op alles wat je in deze regio bouwt.